topmodel of net, Eltsenien en Doutzen dus ik, maar het meeste tijd gewoon op auditie komen als ze een show dwaan willen. Waar rieden we nou heen, Doutzen? Naar de casting voor Fendi. En wat houdt zo'n casting in? Ik ging daarheen met mijn boek. En dan ze show mijn boek en ik word helemaal rennen. Dan staat ze op de catwalk. En dan zat ik eens kijken voor hun cliënt. Dan krijg je een kaart met mijn maten erop. Ja. En dan is ze om me te onthouden. En ik maak natuurlijk hakkemoor haar. Daarom ga ik deze toon. En die maten dan, verhoorden die een soort? Nee. Ook hetzelfde. Vooral omdat ik ben 21. En ik ben ongeveer wel, ja, ik geloof wel wat hetzelfde nou. Sowieso in de lengte groei ik net meer. En in de breedte, ja. Als je jong bent, verhoor je het ding wat sneller gewoon. Ik had het sowieso wel dat ik wat snel onkomen kan en aanvallen kan, maar ik bezie het wel een beetje gewoon hetzelfde houden. Maar soms als er heel veel stress is en je sliept net een prot en je bent heel aan het werk, dan val je natuurlijk wel in één keer heel bot af. Maar bezie ik was zoveel mogelijk te voorkomen. Ik wil wel een beetje zo blijven, want dit is mijn image. Zo ben ik, zo kennen de meesten mij. Dat ik dan heel bot verhoor je. Ja, dan schrikken ze daar weer van en dan moeten ze daar weer aan wennen. En dus. Fashion meisje net zo vol haar. Hello. Agency? Doutzen. Oh, women. Women. Name? Doutzen. Sorry? Doutzen. Sorry. Straight ahead. Thank you. Die namen kennen ze natuurlijk net. Doutzen. We zitten mooi, die horen vaak best te zien en leuk te praten en zo. Dat is wel leuk van de castings. Dus dat iedereen weer shows en bijpraten. Hello, that's yeah, I remember. How are you? I'm good. How are you? Yes. When did you came? To Milan? Yeah. Yesterday morning. You too? I love that. I don't know, it's when No, I think Saturday. Saturday? That's right. Dit is het vermoeiendste deel van het werk, wachten. Ik ben meer aan het wachten en dat wordt echt wat doch. I have very bad news for you. It's better you don't shoot, because it's very bad news for you. You know what? There's no way. No way, but actually I cannot allow you to stay here also. I'm so sorry. Doutzen hiermee al waskogen, het is moeilijk om binnen te komen en als het binnen best is het moeilijk om binnen te blijven. Voor mij zit er dus niet het oors op als boeten te wachten. Krijgt als de meeste paparazzi trouwens, die het vaak strak ontlintje houden durven. In zekere zin is dit vreemd, want het is misschien dan net al te fraai valk. Ze binnen wel dé spin in het web van de haute couture-industrie. Zonder paparazzi en media geen PR van Doutzen en dus legere winsten van de grote merken. Doutzen had dit trouwens wel in de gaten. But you know, you get used to it a little bit. Het is belangrijk om vaak even aan mij besteed te blijven voor de Japanners, omdat het is wel een stukje PR natuurlijk. En het is hartstikke leuk om wel bekend te zijn in Japan. Om daar in de bladen te staan en dat zo te schreeuwen. En, ja, het is gewoon, voor de fotografen was het eigenlijk hun broeken wel correct weer. Hun moeten mij in hun blad krijgen. En voor mij is het wel mooi dat ik weer in de blad kom. Exactly. Okay. Can we hear? Stel je voor dat er gebeurt wat maar in gezicht. Ja, dat kan ik er net mee doen. Nee. Nee. Maar ik ben er net minder voorzichtig om echt. Mijn lijster in je zakken bijvoorbeeld. Ja. Ja. En ja, dan realiseer ik me wel van, dan mag ik wel om denken. Want zulke kinderen natuurlijk net te vaak. Ik ga al je littekens op mijn voeten. En ja, dat is natuurlijk net echt handig met dit werk. Is er ook commentaar op aan? Nee, ze is alleen maar van wat. En ze hadden natuurlijk die daar zo je computers. Dus van foto's maakt het niks uit. Het is alleen maar van als in de simmer zo'n leuk jurkje aan huis staat, dan is het een beetje raar. Leffens Doutzen wienen het reistige dagen. Nou, ik wie een mooie uitdraait.
Modellen verdienen je dan een soort, maar ze moeten echt keihard werken om in de merk te blijven. Dan maak ik mij hoe Doutsen trouwens net zo volle zwargen, want mijn haar karakter en haar looks zult net lang meer worden voordat zij bij de top van de vrouw gaat.